Oké, mooi. Hey, Kijk, dat ben ik serieus. Boel mij wat, jongen. Laat lekker kalm aan. Ja, kalm aan, jongen. Bevers. Hey, Kalm aan. beuk hem Beef. nog Benny. Ben je gereden? Ja, nou wel, ja. Beuk hem nog Want? goed door de Benny's raakt. Nee, ik meen serieus. Nee, ik meen serieus, joh. Hij zegt, Meen je lekker serieus, maar maakt niet uit, jongen. nee. Pak je fiets nog maar. Ja, yo. Van wie is die fiets? Van Torres. Beuk hem door de Benny. Bever, je fiets staat hier. Hey, dat fiets dat midden op plat, jongen, denk je. Ja, kalm aan. Hey, beter, ze moet je gewoon een keer met de kop tussen de stokken leggen. Hey. Ik meen serieus. Hey, doe normaal, jongen. Serieus. Dit is maar dat toren niet 8 meter breed. Dat is nog lang en eikel. Ik zag het, wanneer ga je weg weer om trouwens? Dat is dan. Die weg weet ik niet. 6 november. 6 november. Ja, ja, hè? Ik weet nog god niet waar ik heen moet. Ik weet Toren, nog god niet waar ik heen moet. Toren heeft voor eerst bier gehad. Hij is ook zo saai Dat erop. staat nog niet donker. Toren, kalm aan. Ging je allemaal die kant af? Nee, je moet 4 paks van duur. 4 paks van duur moet je gaan. Lekker gaan. Wat, baby? Binnen, ja, binnen.